Welkom bij de Care Principles videopodcast. Vandaag is Maarten de Roei, de oprichter en eigenaar van Slowify, te gast bij Isabel. Slowify is een training- en coachingbedrijf. Wist je trouwens dat Maarten houdt van dingen met een hoekje af? En dat mag je vrij letterlijk nemen. Want zijn kat verloor haar staart na een ongeval, maar ook Maarten die verloor zijn pink bij een valpartij. Hallo allemaal en welkom in de Care Principles podcast. Vandaag heb ik Maarten te gast. Maarten, welkom. Dag Isabel, goedemorgen. Goedemorgen, superleuk om jou te ontmoeten. We kennen elkaar niet, we zijn voorgesteld aan elkaar. Maar toch heb ik het gevoel dat ik jou al ken, door de voorbereidingsgesprekken. En door jou het gevoel dat het op een of andere manier wel klikt tussen ons. Voor de mensen die nu aan het kijken zijn, in de voice-over werd er gezegd dat jij houdt van dingen met een hoekje af. Jij hebt een pink verloren. Ja. Vertel eens, hoe is dat gebeurd? Klopt. Ik ga hem direct eens laten zien. Ja. Dan is dat ook van de baan. En dat is een verhaal, dat gaan we wel even terug. Ik was een jaar of 20 moet dat geweest zijn. Ik studeerde toen nog, ik denk dat mijn tweede jaar aan de KU Leuven was. En ja, ik ging uiteraard heel veel op stap met mijn vrienden. En ja, ik was wel iemand dat zo af en toe de show wel eens probeerde te stelen door een keer gek of een keer stoer te doen. En zo ben ik dus ooit in een trapgat gevallen van 5 meter diep. Wow. En door wild om mij heen te grijpen, om mij ergens aan vast te houden, heb ik mij aan een slecht gelaste holle buis vastgepakt en is mijn pink afgerukt. Dus daarmee ben ik mijn pink verloren. Dat was heel hard verschieten in het begin. Maar oké, nu vandaag kan daar wel dankbaar op terugkijken. Niet dankbaar dat gebeurd is, maar ik heb daar wel veel uit geleerd, om het zo te zeggen. Hè. En niet minste om te kunnen relativeren. Het is maar de pink uiteindelijk. Je hebt soms mensen die zo van 2 tredes vallen en hun nek breken. Ja, dan denk ik, je hebt gewoon heel veel chance gehad daar. Ja. Dat is één ding. Wat ik daar ook uit geleerd heb, Isabel, dat is zo van... Ik word nog even graag gezien met mijn 9,5 vinger als met 10 vingers. Hè. Daarom dat ik zeg van, ook mensen met een hoekje af zijn mooi. Daarnaast, ik heb eigenlijk... Want ik had wel schrik voor 2 dingen, om heel eerlijk te zijn. Hè. Eén, volleybal was op dat moment echt nog een heel belangrijk onderdeel in mijn leven. En ik had heel veel schrik van, ga ik na die operatie nog wel datzelfde balgevoel in mijn hand hebben? Ga ik nog wel op dat hoogste niveau kunnen spelen? Dus dat was één bezorgdheid. En het andere was natuurlijk de esthetische kant. Hè. Hoe raar zou mijn hand eruit zien met 4,5 vinger in plaats van 5 vingers? Wat zouden andere mensen daarvan denken? Dat was zo wel iets wat dat toen echt wel door mijn hoofd ging. Nu, zoals ik zeg, ik heb daar veel uit geleerd. En door hard te revalideren ook. Zijn die zorgen dat ik daarom had wel van de baan. En ben ook wel misschien een stukje voorzichtiger geworden doordat dat gebeurd is. Een beetje toch. Yeah. Dus ik kan op dit moment echt wel zeggen van dat mijn leven op een of andere manier toch beter is geworden. Juist doordat dat gebeurd is. Hè. Dus ik kies er ook voor om dat positief te zien. Waarmee dat ik niet wil zeggen dat je alles altijd door een roze bril moet zien. Hè, want er valt wel wat te zeggen over het leven door een roze bril zien, maar als je negatieve emoties gaat ontkennen, dat gaat alleen maar zorgen dat ze sterker worden en dat je ze langer of op een diepere manier gaat beleven achteraf. Dus die negatieve emoties doormaken en die echt beleven, is voor mij ook wel, en wat wij in coaching noemen, een heel belangrijk onderdeel van een gezonde emotionele regulatie. Dat heb je nodig om die veerkracht op te bouwen. Dus ja, op die manier kan ik daar echt naar terugkijken van alles wat er in mijn verleden is gebeurd. Was eigenlijk een stapje in het... Ja, ik kan daar dankbaar voor zijn. Ik kan daar de lessen in zien dat ik daaruit getrokken heb. Zonder dat ik daar op een overdreven positieve manier alles moet gaan herkaderen. Want dat kan ook een vorm van vermijden zijn. Maar ja, ik voel wel alsof dat
het verleden mijn verantwoordelijkheid is, of toch de manier waarop dat ik er naar kijk. Ja. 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 Je hebt al een aantal dingen aangeraakt, waar we het zo meteen, waar dat ik het graag met jou wil over hebben. Maar vooraleer dat we daarin duiken, wil ik eventjes zeggen dat de meeste van de mensen die hier op deze rode zetel hebben plaatsgenomen, zijn ondernemers, zijn CEO's of zijn managers van kleine en grote bedrijven. Jij bent een beetje een uitzondering op die regel. Jij bent een coach. Ik heb jou toch uitgenodigd, omdat ik het eigenlijk wel heel boeiend vond. Ik ken zelf Slowify, ik kende het niet, jouw bedrijf, jouw coachingbedrijf. Kan je eventjes heel kort toelichten wat dat jij doet met Slowify? Dus wij zijn een training- en coachingbedrijf. Wij richten ons zowel op teams als op individuen om te zorgen dat ze hun echte potentieel kunnen gaan ontdekken in de eerste plaats, maar ook om dat verder te gaan ontwikkelen, om dat meer te kunnen inzetten in hun dagdagelijkse dag. Dus echt om stappen te zetten eigenlijk naar die beste versie van zichzelf, of in het geval van een team, naar een sterker team. Wij doen dat met heel uiteenlopende formats, maar altijd met de focus op mensen voorbij die ratio brengen en echt in die beleving te gaan, zodat ze een nieuw veld aan mogelijkheden kunnen zien, zodat ze dichter bij hun essentie komen, zodat ze dichter en dichter komen naar de doelen die ze echt willen bereiken. Dus dat is zo'n beetje de kern van Slowify. En het zal geen verrassing zijn wat ik nu ga vertellen, maar je hoort dat al in de naam. Slowify, en onze slagzin is Accelerate by Slowing Down. Ik geloof heel erg, echt enorm in die kracht en in die meerwaarde van eerst een moment nemen om in die vertraging te gaan, om bewust eens te gaan kijken van waar draait het hier nu echt om dan te gaan versnellen in de juiste richting. Dus ik geloof, als je op een duurzame manier wilt groeien, als je op een duurzame manier wilt kunnen versnellen, dan is vertragen geen luxe, maar een noodzaak. Ja. Ik kan me inbeelden dat er op dit moment heel veel mensen zich nog afvragen van maar waarom niet gewoon snelheid maken? Hè? Waarom niet gewoon doorgaan? Waarom moeten wij in godsnaam vertragen? En ik zie ook heel veel mensen vandaag dat doen. Hè? Keihard gaan. Op adrenaline, onder het credo van vol een bak vooruit, geen tijd te verliezen, al zeker niet om te vertragen. En ook daar zal wel iets over te zeggen zijn, hè? Die manier van doen en denken. Misschien ken je zelf mensen in uw omgeving of klanten meegemaakt die dat op die manier te werk gaan. En daar zal wel iets over te zeggen zijn. Maar er is één groot nadeel voor mij. Als je daar alleen maar versnelt, zonder eerst te vertragen, dan doe je dat op de manier dat je dat altijd gedaan hebt. Dan worden eigenlijk gestuurd vanuit oude patronen, worden gestuurd vanuit oude gewoontes. En eigenlijk herhaalde dan gewoon het verleden zo'n beetje als een oude plaat die op repeat staat. Dus als je echt wilt kunnen door dat plafond breken, want uiteindelijk dat is het, wat je doet, je creëert je eigen limieten. En je eigen limieten, dat plafond, je kunt dat eigenlijk een beetje zien als die verzameling van alle oude gewoontes, alle oude patronen, alle oude systemen, wat dat je al zo lang gewoon bent van te doen. Maar Accelerate by Slowing Down, dat eerst vertragen, geeft u de kans om door dat patroon te breken. Dus als ik dat vertel aan mensen, of als ik zo een eerste intake kom ergens bij een potentiële klant bijvoorbeeld, die naam triggert natuurlijk. Hè. Slowify, versnellen, vertragen. Het is nog een understatement dat ik het nu zeg, dus daar roept heel wat vragen op bij mensen. En ik heb dan dikwijls wel twee dingen te verduidelijken. Eén van, we gaan niet zomaar vertragen om te vertragen. Ja. Dat is één ding. Hè. Dus vertragen om te vertragen, die bezorgdheid probeer ik in het begin altijd heel snel weg te nemen, want hetgeen wat we eigenlijk doen, is juist laten ervaren als individu of als team of als organisatie wat het is om echt stappen te zetten in de richting dat jij uit wilt. Om echt te kunnen versnellen. Maar wie dat niet kan vertragen eerst, die kan volgens mij ook niet echt gaan versnellen. En vertragen, by the way, dat wil zeggen om die oude patronen, die oude gewoontes, is op tafel te leggen en is die vraag te stellen van, brengt dat ons nog wel naar het doel dat we voor ogen hebben?
Je hebt professioneel basketbal gespeeld? Volleybal. Excuses, ja. volleybal gespeeld. Daar ben je dan ook beginnen coachen. Zijn dat technieken die je gebruikt of heb je dat geleerd vanuit sportcoaching? Hè? Want bij sport is het natuurlijk ook zo dat je altijd je grenzen moet verleggen. Is jouw verleden, neem je dat mee in de coaching die je nu doet? Ik neem mijn verleden zeker en vast mee. Ik heb daar heel veel uit geleerd en dat klopt, hè. Je hebt je huiswerk goed gedaan. Ik ben voordat ik Slowify opgericht heb, was ik al een jaar of 10, ja, zoiets, een jaar of 10 actief in heel uiteenlopende coachomgevingen. Hè. En dat ging van corporate well-being expert in KMO's en in grote bedrijven, tot wat dat je zei van coach, trainer-coach in de nationale jeugdselecties bij het volleybal. En ja, ik moet zelfs misschien nog een stap terug gaan. Ik ben eigenlijk gewoon van jongs af aan, van als ik heel klein was, heb ik echt zo, ja, mijn verhaal, mijn identiteit, zo wat opgebouwd rond heel die volleybalwereld. Hè. Eerst als speler, maar later ook als trainer. Ik was actief, quasi al mijn avonden waren gevuld met volleybal. Ik was heel actief in heel veel verschillende jeugdclubs. Ik heb ook op vrij jonge leeftijd eigenlijk alle diploma's, alle trainersdiploma's dat je kon halen, behaald. En dan ben ik eigenlijk op een bepaald moment is mijn hobby, mijn fulltime job geworden als ik dan aan de topsportschool trainer werd. En ja, ik heb daar uiteindelijk wel heel veel geleerd ook natuurlijk. Ik kreeg daar de kans om met de meest getalenteerde spelers te werken. Ik kreeg daar de kans om nationale jeugdteams te begeleiden. Ik mocht stage lopen bij de Red Dragons, de nationale seniorploeg. Dus ik heb daar gigantisch veel geleerd over teamdynamieken in de eerste plaats, maar ook hoe haalde het beste uit een speler, hoe haalde het beste uit een ploeg. Dus dat zijn wel dingen dat ik zeker meepak in mijn verhaal nu. Hè. Die hebben mij zeker ook wel een aantal dingen gebracht. Natuurlijk ben ik op den duur wel een verbreding gaan opzoeken. Om 2 redenen. En eigenlijk... dat is een verhaal, Isabel, dat ik eigenlijk nog niet zoveel, of dat nog niet zoveel mensen kennen. Oké. Dat ga je misschien leuk vinden. Ik lijk er wel een psycholoog vandaag of zo. Ja, er zijn 2 zaken dat mij eigenlijk de stap hebben doen zetten om uit die sportwereld te stappen en een ander pad te kiezen. En het een is iets heel constructief of iets heel mooi. Hè. Dat was vanuit op een bepaald moment had ik wel dat gevoel van... Ik mis een stukje de bredere maatschappelijke impact dat ik kan maken. Dat was mijn aanvoelen op dat moment van oké, ik ben hier bezig in de sportwereld, maar wat kan ik echt bijdragen aan een betere wereld? Dat was 1. En daarnaast, en dat is het minder constructieve stuk zal ik dat noemen. Ik was er juist aan het vertellen, ik had een heel mooie carrière voor mij open liggen, of zo leek het toch tenminste. Tot op de dag dat ik met mijn team niet kon kwalificeren voor het EK, voor het Europees kampioenschap. En dat niet kwalificeren, dat heeft toch best wel een grote impact gemaakt op mijn verdere toekomst. Voelde je alsof je gefaald had als trainer? Ja, gefaald, absoluut. Ik denk dat nog verder ging dan het gevoel van falen alleen. Dat wil ik zeggen, dat is het verhaal dat nog niet veel mensen kennen. Hè. Ik heb misschien heel lang... wat ik nu ga vertellen is het echte verhaal. Het is niet de opgepoetste versie dat ik heel lang tegen mezelf en tegen andere mensen vertelde. Dus ik heb daar echt de schuld op mij genomen van het feit dat we niet konden kwalificeren voor het EK. Ik voelde mij inderdaad gefaald. Ik voelde mij mislukt. Ik voelde mij het zelfs niet langer waard om nog trainer te zijn van zowel van die nationale selecties als van die topsportschool. Ik schaamde mij echt. En het is eigenlijk onder die impuls van schuld, van schaamte, dat ik kort na dat niet kwalificeren mijn ontslag heb ingediend. Zonder goed te weten wat een impact dat nog zou zijn op mijn verdere carrière. Want dat was wel even... Ja, ik heb het verteld, 20 jaar lang mijn hele identiteit opgehangen aan die volleybal. Eerst als speler, dan als trainer. En ineens, poef... Dat was weg. En niemand heeft jou toen tegengehouden en gezegd, Maarten, het is niet jouw schuld, de verantwoordelijkheid ligt niet alleen bij jou, het is een groeps... Een goede vraag. Er zijn wel... er is de bondscoach, en dat was toen ook de sportief directeur, Dominique Baes,
die heeft mij toen echt wel aangesproken van alleen Maarten. Maar in mijn hoofd was dat zo overweldigend op dat moment, dat ik precies vond alsof ik geen andere keuze had. Ik heb dat ook redelijk impulsief gedaan. En veel mensen verklaarden mij gek op dat moment. En om heel eerlijk te zijn, ik wist ook niet wat dat echt een impact ging zijn. Want dat was op een bepaald moment, was dat, ja, hoe moet ik dat noemen, een existentiële crisis bijna. Van wie ben ik nu nog zonder die volleybal? En dat was voor mij ook het moment waarop dat ik ontdekt heb van ja, het is misschien wel waardevoller of interessanter om wie dat ik ben, mijn identiteit, om mijn leven, om mijn verhaal, om dat op te hangen aan mijn belangrijkste waarden. En niet aan mijn job of niet aan de dingen dat ik bereikt heb. Want ja, wat gebeurt er dan als je job verliest? Poef, je bent ineens alles kwijt. Dus dat is het moment waarop ik gekozen heb om een breder pad, om een breder pad in te slaan. En dat was wel een heel bewuste keuze daarna. Dat was vanuit heel heldere intenties. Dat was echt vanuit mijn kernwaarden die dat ik dan ben gaan ontdekken. En bijvoorbeeld nu, een aantal van mijn kernwaarden zijn inspireren, zijn kunnen bijdragen, kunnen groeien. En met de keuze om nu teams en individuen te gaan begeleiden, ja, kan ik die waarden echt wel dag in en dag uit beleven. En dat vervult mij ongelooflijk. Dus uiteindelijk, als je het achteraf bekijkt, maar dat is natuurlijk altijd makkelijk in postrationalisatie, was het een impulsieve beslissing, maar wel de juiste beslissing. En heeft het jou wel geholpen om te groeien als mens, te groeien in jouw carrière. Maar natuurlijk op die moment, ja, dan weet je dat allemaal niet. Hè. Dan spring je zonder te weten waar je in springt. Hè. Een beetje zoals dat je van een klif springt en je weet als je... Exact. Ja, jij weet ondertussen misschien ook een beetje hoe dat voelt. Ja, ik weet dat ook. En ik denk dat dat ook een van de redenen is waarom ik jou uitgenodigd heb. Omdat ik herken mij in jouw verhaal niet van het collectieve falen en dat persoonlijk op mij nemen, maar wel het verhaal van de vertraging. Ik ben al 10 jaar zelfstandig strategie-expert, merkstrategie-expert. Elk jaar groter, meer, beter. En dus je zit in die flow van go, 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 go. En bij mij is dan in november 2019 de stekker heb ik er zelf uitgetrokken, omdat mijn mama ziek was, terminaal was. En ik eigenlijk besefte van ja, we wisten op dat moment niet, ze heeft uiteindelijk nog 8 maanden geleefd, maar we wisten natuurlijk niet op dat moment hoe lang ze nog zou leven. Mm-hmm. En ik heb toen wel zeer intuïtief voor mijzelf beslist, ik zie mijzelf niet in meetingrooms zitten, ik zie mijzelf niet meer aan dit hoge tempo doorgaan op een moment die mijn mama was een zeer belangrijk persoon in mijn leven, op het moment dat ze mij misschien zal nodig hebben. Dus ik heb zelf ook bewust toen gekozen voor die vertraging, maar natuurlijk voor een andere reden dan bij jou. En het heeft mij daardoor ook een enorme carrière-switch doen maken, waardoor dat ik nu investeer in dit soort dingen, omdat ik het nu inderdaad belangrijk vind om ook een stukje inspiratie, een stukje terug te geven aan de maatschappij en de focus te zetten op mensen die goed bezig zijn, bedrijven die goed bezig zijn, in de hoop anderen zo te inspireren om ook die keuzes te maken. Dus in die optiek denk ik dat ik... Ja, ik voel als je nu vertelt, dat takt wel heel hard aan op hetgeen wat wij met Slowify ook in de wereld willen zetten. Hè. En dat is misschien een stukje dat ik daar straks niet verteld heb, maar als ik praat over accelerate by slowing down, het is ook niet de bedoeling dat ik zomaar dat we in bedrijven gaan komen en dat we gaan versnellen om gewoon snelheid te maken. Hè. En ik leg dat dikwijls uit aan zo'n quote, en dat sluit dan heel mooi aan bij het verhaal dat je juist vertelt, van de quote van Eleanor Roosevelt, die dat zegt van the purpose of life is to live it. Het doel van het leven is om het te leven, is om het te beleven, is om niet de bedoeling om een snel leven te leiden, om je door het leven te haasten, maar om een rijk leven te leiden, in de meest brede zin van het woord. Een rijk leven dat betekenisvol is voor u, dat u kan vervullen. Een leven waar dat jij op het einde kunt zeggen van wie dat ik ben geweest, wat dat ik heb gedaan, dat heeft mij nu eens echt vervuld. Ja, het is een beetje nu een eigen purpose vinden mijn tijd gestoken in de dingen die dat voor mij echt belangrijk zijn. Ja, absoluut. En dat kan dan familie zijn, of dat kan dan een higher purpose zijn om andere mensen te inspireren. Maar als het maar iets is wat dat rijmt met uw waarden. Ja,
absoluut. Absoluut. Dat is heel belangrijk. Voor de mensen die kijken, jullie hebben misschien al de hond zien oppoppen op de schoot, af de schoot, rondtrippelen. De hond is mijn hond en is een onderdeel van de podcast, omdat ze altijd bij mij hier zit. Maar voor de mensen die luisteren, je hoort misschien nu heel zacht het gesnurk van de hond. Ook dat is een onderdeel van wie ik ben, mijn hond die gewoon bij me zit en in slaap valt. Het is vooral een duidelijkheid voor de mensen die nu luisteren. Het is niet Maarten die in slaap gevallen is, of ik die in slaap gevallen is. Dat moeten mij een tikje geven, hè? Maar het is mijn hond die ligt te slapen. Maarten, ik wil met jou eventjes heel klein beetje inzoomen op de CARE Principles. De CARE Principles, algemene generieke insight, zorg dragen voor iets of iemand. Ja. Mijn purpose is nu te proberen bedrijven daarvan te overtuigen. Waarom? Omdat het goed is voor hun. Ze hebben een mogelijkheid om zorg te dragen voor iets of iemand. En daarmee hebben ze eigenlijk de mogelijkheid om een diepere rol te spelen in het leven van hun klanten en het leven van hun eigen mensen, hun eigen personeel. Want de CARE Principles starten eigenlijk intern. Jij doet heel veel workshops met bedrijven, managementteams, CEO's. Jij coacht die. Ik heb dat in het verleden ook heel veel gedaan, maar natuurlijk altijd vanuit het merkstrategische aspect en de positionering en het merkverhaal dat we bouwden rond een organisatie of een bedrijf. Jij doet dat dan op individueel vlak, met de mensen van dat bedrijf. Hoe werk jij rond interne cultuur? Want de cultuur van een bedrijf beslist uiteindelijk alles. Hoe ga jij daarmee aan de slag om die mensen toch op een bepaalde manier bewust te maken van de cultuurverandering die voor hen van belang is? Mooie vraag. Ik denk daaraan aan twee dingen dat ik daar misschien wil over vertellen op dit moment. En één is, ik wil daar ook graag het onderscheid maken tussen change enerzijds en transformatie anderzijds. Dus waar dat change voor mij gaat over nieuwe systemen implementeren, over procedures, over regels, over nieuwe software, over programma's, over regeltjes. Allemaal zaken die dat je implementeert om de boel efficiënter, effectiever te laten verlopen. En dat is mooi. En dat is vaak ook nodig. Ik ben trouwens een grote voorstander om technologie in te zetten om repetitieve taken over te nemen en om te zorgen dat wij als mensen meer betekenisvol werk kunnen doen. Maar daarnaast, als je alleen maar systemen implementeert zonder die transformatie, en die transformatie gaat dan over de human side of change, de menselijke kant van verandering, als je dan niet tegelijkertijd op een kwalitatieve en op een duurzame manier gaat begeleiden, ja, forget it. Hè. Dan kom je terug aan mijn verhaal van in het begin dan zit je niet in een bewust... Ze zijn niet bewust aan het versnellen, maar dan zijn ze onbewust aan het versnellen. En dan loopt het eigenlijk... Ja, dan worden gestuurd vanuit die oude patronen. Dan, ondanks dat je nieuwe systemen implementeert, blijft het toch hangen in oude manieren van denken en doen. Met als gevolg dat er weerstand ontstaat, heel dikwijls. Met als gevolg dat een grote frustratie voor iedereen. Dus dat is voor mij een heel belangrijk aspect. Als we ergens binnengaan in een bedrijf, is dat we dat en-en-verhaal kunnen creëren. Dat we die een change gaan faciliteren. Ik ga zeggen, dat is zelfs niet onze core business. Wij focussen ons op die transformatie, op de menselijke kant. Ja. Hoewel dat wij ook echt willen zorgen voor een hele praktische vertaalslag van de inzichten dat we opdoen en de zaken dat je afspreekt op zo'n workshop, dat die ook vertaald worden. Maar ik ben er echt van overtuigd dat je ook... En dan zijn er bedrijven meer gespecialiseerd dan ons op dit moment, om echt nieuwe systemen en nieuwe procedures en nieuwe softwareprogramma's die verandering met die mensen mee kan begeleiden en dat je iedereen kunt meepakken in dat verhaal. Dus dat is één ding dat ik wel heel belangrijk vind daarbij. En dan elke keer als je begint of als mensen mij de vraag stellen over een interne, een bedrijfscultuur... En dan moet ik ook altijd denken aan dat verhaal van Google. Die hebben een aantal jaar geleden zo'n 2-jarig onderzoek gedaan van wat maakt onze teams, onze beste teams nu zo effectief. En dat onderzoeksteam, die waren op voorhand vrij zeker van de resultaten dat ze zouden vinden van
Onze meest effectieve teams, dat gaan de teams zijn waar dat we alle beste mensen, alle experts hebben samengestoken. Maar dat klopte dus niet. En ze hebben daar eigenlijk ontdekt, ze hebben ontdekt dat er denk ik een 4 of 5-tal belangrijke dynamieken speelden die dat een succesvol team of een sterke cultuur kon onderscheiden van minder succesvolle teams of een toxische cultuur. En eentje daarvan, en misschien de meest uitgesproken, is die psychologische veiligheid. Ja. Dus een term, dat komt van Amy Edmondson, een psycholoog, een prof aan Harvard. En die omschreef dat zo'n beetje als het geloof of het vertrouwen dat je hebt om je zorgen en je vragen en je mening, je echte mening op tafel te durven leggen en te durven uitspreken en je fouten te durven toegeven zonder dat je de schrik hebt om daarvoor afgestraft te worden. En uitspreken, dat klinkt nu misschien wel simpel, maar op het moment dat je je niet veilig voelt, en dan bedoel ik niet fysiek, maar dat je je psychologisch niet veilig voelt, je gaat je echte mening niet delen. Je gaat je beste idee niet op tafel leggen. Je gaat niet de vragen stellen waar je het antwoord niet op weet. Je gaat niet je fouten toegeven aan je collega's of aan uw N+1. En ja, dat is misschien wel een beetje natuurlijk onze oerreflex. Hè? We are hardwired to protect ourselves. Dus we zijn zo geprogrammeerd. Maar dat is heel nefast, dat is heel contraproductief als je aan een sterk team wilt bouwen, als je aan een goede samenwerking wilt bouwen en aan een sterke cultuur wilt bouwen. Dus het is echt wel nodig om daar heel bewust inspanningen voor te leveren. En dan is voor ons hoe noemde dat? De cornerstone, het fundament, is die psychologische veiligheid. Dat is ook Patrick Lencioni in zijn driehoek, dat gaat je misschien wel kennen. Dat is ook de basis, hoe dat je vertrouwen kunt opbouwen. En daarop kun je dan natuurlijk wel verder gaan. Ja, maar dat hangt natuurlijk toch enorm samen met een CEO en zijn managementteam. Of haar managementteam. Want als die mens, man of vrouw, dat vertrouwen niet geeft en die psychologische veiligheid zelf al niet geeft aan zijn managementteam, is mijn ervaring, dat managementteam geeft dat dan ook niet door aan de lagen eronder in een bedrijf. Dus voor mij is een CEO toch een enorm belangrijk persoon die enorm de stempel duwt of drukt op een interne cultuur. En dan kan je heel veel workshops doen, maar je kan een karakter niet veranderen. Nee, volledig akkoord. Een heel mooie aanvulling, dat is absoluut waar. Als je dan echt inderdaad die een transfer wilt maken naar de mooie inzichten dan dat je bijvoorbeeld met een managementteam op een workshop of op een offsite doet. Er is een hele belangrijke rol weggelegd voor topmanagement, voor CEO's, voor bedrijfsleiders. Dat is wat ik noem, als we bijvoorbeeld een intake aangaan, ik wil het gevoel hebben dat ik de full buy-in heb van dat topmanagement, van die CEO. Ik wil voelen, ik wil dat zien, ik wil die mensen in de ogen kunnen kijken en kunnen voelen van, die gelooft daar, die staat daar 200% achter en die gelooft daarin. Want mensen hebben vandaag een hele grote, ik noem dat een bullshitmeter. Als uw waarden in uw bedrijf niet meer zijn dan schone posters op de muur van uw boardroom of op de frigo van uw kantine, ja, mannetjes, dan valt je heel rap door de mand en je schiet jezelf echt letterlijk in de voet als bedrijfsleider of als topmanagement, als je niet uitdraagt en uitstraalt wat dat je verkondigt. Dus 100% akkoord, daar ligt een giga-rol weggelegd voor het topmanagement. Ik geloof echt dat cultuurtransformaties top-down verlopen nog altijd. Ja, daar ben ik ook van overtuigd. Er is heel veel dingen die je niet meer top-down moet doen. Maar dat is voor mij ook wel ene die je alleen top-down moet doen, omdat dat vanuit de onderkant van een bedrijf gaat dat nooit niet lukken. Omdat als in een top niet verandert, dan kun je zoveel workshoppen of dat je wilt, dan gaat het gewoon niet gebeuren. Nee, dat klopt. En ik denk dat we daar toch ook wel een beetje realistisch moeten in zijn. Of misschien zie ik het te zwart-wit, maar we zijn niet Amerika, hè, we zijn België. Heel veel Belgische bedrijven en zeker Vlaamse bedrijven en Vlaamse of Belgische bedrijfsleiders, die zijn toch allemaal zeer rationeel. En coaching wordt dan nog altijd niet zo'n beetje gezien als soft en esoterisch. En misschien met corona is dat wel een stukje dat iedereen nu wel heel erg bewust is van het welzijn van mensen en dat iedereen nu een stukje extra aandacht daarvoor heeft.
Maar zijn we al zover heb jij het gevoel dat jij al full force overal kan binnenkomen? Of heb jij nog een beetje een evangelische... Overal full force binnenkomen, Isabel? Nee. Utopie. Dus ja, we hebben daar nog wel, en ik niet alleen, we hebben daar nog wel een beetje een evangelische rol in te spelen, alhoewel dat ik wel echt een shift begin te merken in bedrijven. En ik denk dan heel hard nu aan voorlopers, zoals een Daniel Goleman, die dat in de jaren 90, ik denk jaren 95, bijvoorbeeld een boek, al heel veel onderzoek heeft gedaan en een boek heeft geschreven over emotional intelligence. Hè. Dat gaat over, by the way, niet toevallig of niet toevallig denk ik dan. Emotional intelligence, een van de top 5 skills dat ze sinds dit jaar ook volgens WEF in World Economic Forum positioneren van Most Wanted Soft Skills. Ja. Dus dat gaat over een verzameling van soft skills, van vaardigheden. En natuurlijk, als je teruggaat van waar komt dat softe misschien, want ze zijn allemaal niet zo soft als dat we denken. Dat gaat ook over stressmanagement, dat gaat ook over assertiviteit, dat gaat over besluitvaardigheid. Dus dat gaat over heel tastbare dingen. Mensen denken dikwijls van EQ, ja, wat is dat dan? Dat gaat over heel tastbare vaardigheden. En dat is denk ik het grote verschil met wat dat er 20, 30 jaar geleden gedaan werd. En die Daniel Goleman heeft daar een fantastisch boek geschreven. Giga interessant. Heeft ondertussen denk ik meer dan 5 miljoen exemplaren van verkocht. Maar ik denk, als je gaat rondvragen van wie is er voorbij hoofdstuk 1 geraakt, ik denk niet dat er nog 10% zijn hand omhoog heeft. Dat is zo'n theoretische kloefer, waar dat de meeste mensen gewoon afhaken voordat ze door dat eerste hoofdstuk zijn. Dus ja, what the fuck, hè? Hoe kunnen we dat eigenlijk in de praktijk gaan gebruiken vandaag? Nu, gelukkig is daar op dat onderzoek heel veel verder gebouwd tegenwoordig. En zijn er mannen, professors, onderzoekers, gelijk een Martin Newman, zoals de Steven Stein, die hebben verder gebouwd op dat werk en die emotional intelligence echt vertaald hebben naar een heel praktisch framework, naar heel praktische tools, die dat je heel toepasbaar kunt gaan inzetten, wat dat heel behapbaar wordt voor mensen vandaag. En dat is wat ik kom te zeggen van, ik merk wel een shift in bedrijven, omdat er nu in België wel een beperkt aantal voorlopig coaches zijn die daar geaccrediteerd en opgeleid zijn om met die tools te werken. Bijvoorbeeld een Emily Ramant, die daar onlangs met haar bedrijf in United gestart is. Ja. Die werkt daarmee, wij met Slowify ook. Wij coachen, wij begeleiden managers, CEO's, bedrijfsleiders, ondernemers om juist die skills voor de future, die meest essentiële soft skills, om beter te kunnen omgaan met weerstand. Denk maar aan corona, om moeilijke gesprekken te kunnen vormgeven, om te kunnen gaan met tegenslagen. En ene keer dat mensen doorhebben van wauw, dat is super tastbaar ineens vandaag en zien van zo'n assessment, dat geeft mij, dat is niet om te oordelen of dat jij goed of slecht bent, maar dat geeft mij gewoon superveel waardevolle feedback op de vraag van wat hebben mensen vandaag van mij nodig dat ze niet van mij krijgen? Bijvoorbeeld, als we het dan hebben over empathie bijvoorbeeld. Als jij laag scoort op empathie vandaag, maar jij scoort hoog op een aantal waarden, op een aantal skills, zoals assertiviteit, zoals besluitvaardigheid, zoals stressmanagement. En dan zou het kunnen dat mensen tegen u zeggen van, goh, die Maarten, die raast nogal voorbij, die neemt geen tijd voor ons, die luistert niet, die begrijpt niet hoe dat wij ons voelen, waardoor dat mensen echt een stap gaan terugzetten, zich minder betrokken voelen met alle gevolgen van dien. Dus ene keer dat je door hebt van hoe dat zo'n tool heel praktisch, dat je je eigen potentieel daarin kunt gaan aanscherpen en gaan verfijnen van skills. Want het gaat over vaardigheden, dat is het. Het gaat over vaardigheden dat je kunt trainen, zoals dat je naar de fitness gaat, zoals dat je spieren kunt trainen, kun je eigenlijk ook die skills van emotional intelligence gaan trainen. Dus zo soft
zijn ze niet. Ja, nee, dat klopt. Maar de coachingwereld wordt door heel veel mensen nogal soft beschouwd. Maar effectief, er zit er ook een enorme evolutie in. En ik denk dat voor jouw type business, dat corona jou wel geholpen heeft. Omdat nu de meest hardleerse bedrijven beseffen van oei, onze mensen zitten allemaal thuis, zitten in telewerk, iedereen zit op zijn tandvlees. Het stond deze week nog in de krant. Mensen hebben het eigenlijk gehad, willen terug naar kantoor, hebben behoefte aan collega's terug te zien. We hebben behoefte aan dat koffiemoment samen met collega's, waarin dat we over informele dingen spreken. Dus ik denk dat het bewustzijn daaromtrent enorme, zoals ze zeggen, we zijn 10 jaar vooruitgesprongen in digitalisering, maar ik weet het niet als het 10 jaar is in het beseffen van het welzijn van werknemers, maar het is toch ook wel een enorme stap die gezet is. Ik wil het met jou eventjes heel erg eventjes inzoomen. Dus de care principles, algemene insight, zorg dragen. Ja. Maar er zit in het woordje care zitten eigenlijk nog 4 shiften in de manier dat een organisatie of een bedrijf business kan doen. Ja. De C staat voor collaboration. Mensen zullen veel meer moeten samenwerken om de challenges die voor ons liggen te kunnen oplossen. Zowel intern als extern. De A staat voor agility. We zullen allemaal veel sneller moeten zijn, wendbaarder, flexibeler. Dat hebben we al allemaal het afgelopen jaar gemerkt natuurlijk. Hoe corona ons telkens weer liet dingen anders doen. Dat zal in de toekomst niet anders zijn, want na corona staan er nog een aantal uitdagingen aan de horizon te wachten. Dus we zitten in een aantal turbulente jaren die helaas nog eventjes zullen blijven duren. De R staat voor reliability. Hoe belangrijk is betrouwbaarheid en kunnen vertrouwen op iemand. En daar wil ik het zo meteen eventjes met jou over hebben. En de E staat voor empathy. Hè? Het empathisch vermogen, u kunnen verplaatsen in iemand. Dat is ook iets dat voor jou van belang is. Maar ik wil eerst eventjes inzoomen op reliability. Ik las op jouw website een van jouw klanten, AXA Bank. En die sprak over het belang van vertrouwen kunnen bouwen als team. Hoe belangrijk is dat voor jou? Trust, vertrouwen, dat is ook iets, denk ik, die als je met teams werkt natuurlijk van belang is. Hoe ga je daarmee om? Ja, een beetje wat ik daar straks zei. Als we het hebben over een sterke cultuur creëren om nadien ook daarop te kunnen verder bouwen en als team te kunnen versnellen, is dat fundament die psychologische veiligheid, die fundament is dat vertrouwen, daar begint het allemaal mee. En dus ja, ik heb daar juist al een beetje verteld over psychologische veiligheid. Maar ja, er zijn wel een aantal voorwaarden gevraagd. Hoe pak ik dat aan? Ik heb daar het warm water niet uitgevonden natuurlijk. Hè. Er zijn al heel veel super intelligente mensen die dat voor ons hebben uitgedokterd. En een aantal principes hebben opgesteld van hoe doe je dat dan precies? Hè? Wat zijn een aantal belangrijke voorwaarden om dan tot die psychologische veiligheid te kunnen komen? En een allereerste stap daarin is bijvoorbeeld een gemeenschappelijk kader, een frame creëren van welke sociale risico's verwachten wij van elkaar. Hè? Helderheid scheppen in welk concreet gedrag verwachten wij eigenlijk van elkaar. Wat zien wij elkaar graag doen en ook wat niet. Dus wij noemen dat, als we met Slowify aan de slag gaan, wij noemen dat de rules for success. Dus hoe wilde dat we met elkaar omgaan? Dat is een eerste deeltje. Hè? En daaruit vloeit natuurlijk voort van... je hebt dat niet alleen uit te spreken tegen elkaar, je hebt dat ook echt te leven en in concrete acties om te zetten. Je hebt daar een voorbeeldrol, hè? Dat is een tweede stap, je hebt daar een voorbeeldrol in op te nemen. Pardon, daarom dat we daar straks ook zeiden van de rol van teamleiders of van CEO's. In de eerste plaats natuurlijk ook alle medewerkers zelf. Je hebt daar elkaar een stukje in aan te moedigen, een stukje in te coachen, elkaar accountable te houden. Accountability is een superbelangrijke om daar een flow in te krijgen van... Als je ziet dat mensen daar goede dingen in doen, het gewenste gedrag vertonen, dan heb je dat aan te moedigen, te belonen en te benoemen en te erkennen. Omgekeerd ook natuurlijk. Als je ziet dat mensen hun voeten eraan vegen of hun best er niet voor doen of zondigen, daar tegenin gaan, heb je dat ook te durven benoemen. Ja.
Dus dat is een manier. Ik geloof daar bijvoorbeeld zelf heel erg in de peer-to-peer accountability. Veel meer nog dan van bovenaf iemand die met een stick of een carrot staat te zwaaien. Dus hoe dat je elkaar daar eigenlijk in kunt coachen en accountable, elkaar verantwoordelijk houden. We werken daardoor met een soort van buddy-systemen. Ja. En dan in die end, om daar ook... om op termijn ook echt de resultaten van te kunnen plukken, is de consistentie en een soort van follow-up ook heel belangrijk om te blijven jezelf in vraag te stellen van wat dat we hier aan het doen zijn, brengt ons dan nog wel naar het juiste doel? Werkt dat nog wel? Dus een soort van mindset van continuous improvement, van altijd maar jezelf blijven een stukje heruitvinden en in vraag stellen en tweaken. Echt van wat dat we hier doen, dient dat ons nog wel? Hè? Dient dat ons doel vandaag nog? Brengt dat ons waar dat wij willen zijn? Want niks natuurlijk is in steen gebeiteld. Het gaat om het kunnen en durven experimenteren met die nieuwe inzichten dat je uitspreekt naar elkaar. We gaan nu niet individueel op klanten van jou ingaan, maar waar zie jij de grootste valkuilen vandaag liggen binnen bedrijven? Waar struggelen vandaag mensen binnen organisaties het meeste mee? Naar mijn aanvoelen is dat echt die psychologische veiligheid. Echt dat vertrouwen, dat diep vertrouwen kunnen voelen van elkaar van ik ben hier welkom met alles. Ik kan hier met mijn hele hebben en zijn toekomen op mijn werk. Wij denken dikwijls nog een beetje van ik heb mijn thuissituatie en ik heb mijn professionele situatie, dus wij komen een beetje achter een masker. Ik wil niet zeggen dat je je hele hebben en houden op tafel moet gooien overal, maar dat je wel kunt zijn wie dat je bent en dat je durft, dat je bij je collega's het gevoel hebt dat je durft je fouten toegeven of durft vragen stellen als je het eens niet weet, dat je je bezorgdheden durft uiten, dat je je eerlijke mening durft geven zonder dat je schrik hebt dat je daarvoor afgestraft gaat worden, inderdaad. En dan merk ik dat vandaag nog heel fragiel is in veel bedrijven en waar dat er toch nog wel een weg te gaan is. Ja. Heeft corona daarbij geholpen of was dat net een stukje moeilijker door de thuissituatie, dat mensen nu allemaal in telewerk zitten? Goeie vraag, waar ik misschien ook niet helemaal het antwoord op heb. Heeft dat geholpen? Ik denk voor de bedrijven met een goede cultuur, die gaan daar de vruchten van plukken. En omgekeerd, bedrijven dat daar niet veel naar omgekeken hebben, die gaan dat ook voelen, maar in de andere richting. Ja, dus ik denk dat dat een mes is dat aan twee kanten snijdt op dit moment. Ja, waarschijnlijk wel, ja. Voor jou heb ik begrepen jouw persoonlijke waarden, zoals nieuwsgierigheid, moed en kwetsbaarheid, dat zeer belangrijk is. Dat komt voor mij een beetje in de buurt van empathie. Ik vind empathie een zeer belangrijk gegeven, is in de psychologie ook nog vrij nieuw eigenlijk, heb ik in alle research, toen ik het boek aan het schrijven was, begrepen. Hoe belangrijk is empathie voor jou? Niet alleen in jouw werk, maar ook voor bedrijven? Hoe belangrijk is empathie voor mij en in bedrijven? Ik denk heel belangrijk in die zin. Empathie, wat is dat? U in de schoenen kunnen verplaatsen. Ik ga het nu even voor bedrijven nemen. Empathie, u in de schoenen kunnen verplaatsen van uw eigen mensen en in extensie ook van de klanten die dat je serviced. Uzelf die vraag kunnen stellen van wat is hun echte behoefte? Welk verschil kunnen wij als organisatie maken in het leven van onze mensen, in het leven van onze klanten? Dat gaat voor mij nog een stap verder dan u afvragen van what's in it for them? Echt in die empathie gaan, dat is voor mij mee nadenken over hoe kunnen wij zorgen dat mensen de beste versie van zichzelf worden. En dan heb je als bedrijf echt te begrijpen van... want ik ben er meer en meer van overtuigd dat mensen... Ze kopen niet meer wat dat je maakt. Ze kopen zelfs niet meer waarom dat je het maakt. Mensen zijn vandaag geïnteresseerd in... Wie kun jij mij helpen te worden? Wie kun jij mij helpen te zijn? Is dat een betere marketeer? Is dat een betere people manager? Is dat een charismatische leider? Is dat misschien gewoon een attente en een liefdevolle partner of ouder?
whatever it is, het draait niet meer om uw bedrijf, het draait niet meer om uw droom, maar het draait om die dromen en die doelen en die verlangens van de mensen die dat je serviced, van uw klanten. En welke rol kunnen wij als organisatie gaan spelen om hun dat te helpen realiseren en om ook de obstakels en de uitdagingen dat ze tegenkomen op dat pad naar hun dromen, hoe kunnen wij hun helpen om die te overwinnen? En ik denk, daarvoor heb je echt empathie nodig. Dus ik denk dat dat giga belangrijk is. Ja. Ik zeg altijd, en dat komt op hetzelfde neer, ik zeg altijd, een bedrijf is gewoon om inside-out te werken. Ze kijken binnen hun bedrijfsmuren, wat kunnen wij produceren, wat voor machines hebben wij staan, of wat voor diensten kunnen wij leveren. En vervolgens gooien we dat in de markt en met wat goede marketing verkoopt dat. Maar de toekomst is outside-in. Is inderdaad gaan kijken, wat leeft er in de wereld, waar hebben mensen behoefte aan. En dan vervolgens gaan kijken, en hoe kunnen wij daar nu op inspelen en wat kunnen wij er maken om die mensen te helpen. Maar dat is een enorme shift waar daar heel veel bedrijven moeite mee hebben. En ook begrijpelijk, want ze hebben die machineparken staan. En ze hebben die mensen zitten, 100 mensen zitten die dat of dat kunnen doen. Dus voor veel bedrijven is die transformatie en die transformatieve jaren waar we nu in zitten, is zeer moeilijk. Omdat het is ook geen verhaal, geen zwart-wit verhaal, dat je van de ene op de andere dag je bedrijf kan getransformeerd krijgen. Dus dat is die processen waar dat bedrijven nu en mensen ook in zitten, met de digitalisering, met artificial intelligence en alle technologieën die op ons afkomen, is een zeer boeiende transformatie, absoluut, maar tegelijkertijd vraagt het wel heel veel van mensen en de organisaties om die transformaties door te maken. Dus het is een boeiende, maar wel uitdagende tijd waar we in zitten. Absoluut. Ja, dat klopt. Ik vind ook zo dat... Je benoemt dat heel mooi, hè? Het gaat over een transformatie. En dat is de shift inderdaad dat er aan het gebeuren is, zoals je dat mooi noemt, outside in. Ik denk dat we vandaag minder en minder gaan spreken over transactionele relaties met onze klanten of met onze mensen, maar over die transformationele relatie van wie kunnen wij en helpen te worden. Hoe kunnen wij zorgen dat zij de beste versie van zichzelf kunnen zijn. Ja. Vooral omdat we allemaal een stukje veel meer van thuis uit zullen werken. Dus de bedrijfscultuur, die vroeger heel erg binnen het bedrijf zat, die nam je niet mee naar huis, moet nu ook een stukje thuis worden ingevuld. Dus op andere manieren. Dus ook daar zit dat transformationele... Dat zelfs niet uitspreken. Een hele mond vol zit daarin. Dus ik zei al, we zitten voor toch in een turbulente en uitdagende tijden, maar met heel veel opportuniteiten ook. Waar liggen voor jou dit jaar de uitdagingen en de opportuniteiten? Voor Slowify? Isabel, mijn verloofde is zwanger. Wij verwachten een kindje in mei. Dus ik denk, als het gaat over persoonlijke uitdagingen, dat daaraan verbonden is. En dat voor mij een heel groot stuk gaat om, ik denk, een nieuwe balans vinden, een nieuwe balans zoeken, ontdekken tussen werken, tussen tijd voor mijn gezin en tussen tijd voor mezelf. Dus ik denk dat dat een heel mooie uitdaging is. Geen eenvoudige. Nee, want ik kan u wel zeggen, ik ben daar klaar voor. Dat zullen we pas zien als dat kindje, als die een baby op de wereld gezet wordt, als die geboren wordt, hoe dat dan loopt. Ja. Maar dat gaat zeker een van mijn grootste, zo niet de grootste uitdagingen zijn voor mij in 2021. Ja, snap ik. Op professioneel vlak, die zijn er ook wel. Ik denk dat voor mij daar meer ligt in het terug heropstarten van een heel aantal teamtrajecten die dat wij vorig jaar in gang hebben gezet, maar die dat dan on hold gezet zijn. En gelukkig niet afgelast, maar on hold gezet zijn omwille van de coronacrisis. Maar waar er toch ook wel echt omwille van de coronacrisis structureel een aantal zaken veranderd zijn. Dus dat gaat ook wel een uitdaging zijn om dat traject binnenkort terug op te pikken en daar een goede doorstart in te maken. Uitdagingen waar ik heel hard naar uitkijk, maar dat ook wel op de plank liggen nu. Want ik veronderstel dat jij in jouw business het belang van face-to-face met mensen te kunnen werken
ook zeer belangrijk is. Dat je toch echt in de ogen moet kunnen kijken. Dat is in mijn business niet anders. Hè. Ik kan geen bedrijf herpositioneren alleen via Zoom-calls. Hè. Ik kan heel veel via Zoom-calls doen, maar de fond, de knoop vinden die ik moet ontwarren om het bedrijf de next level te krijgen, dat gaat niet via Zoom-calls. Daarvoor moet je toch met mensen bezig kunnen zijn. En ja. Dus dat was een uitdaging hè, in 2020. Ik ben daar half mee akkoord. Ik kan me daar heel hard in vinden wat dat je zegt. En tegelijkertijd was dat misschien bij mij ook een overtuiging van... Als ik echt verandering wil creëren, ja, dan moet ik tegenover iemand zitten, in de ogen kijken. Ik heb die heel lang vastgehouden, maar als ik daar alleen had aan vastgehouden... dan waren de kleerscheuren in corona veel groter geweest. Ja. En door die shift te maken bij mezelf van... Goh, is dat zo wel? Heb ik vandaag ontdekt dat ook daar... dat niet zo binair, niet zo zwart-wit is. En dat ook daar een en-en verhaal is. En dat ik heel hard geloof... Sinds de zomer heb ik heel veel online gecoacht. Heb ook, ben de afgelopen maanden en weken heel hard aan het creëren geweest. Heel erg in die creatiemodus gezeten... bezig geweest met een online training in de wereld te zetten. Omdat naast, stel dat we binnenkort nog eens zoiets meemaken, misschien niet corona, maar een andere pandemie, whatever, waardoor dat we terug niet mogen samenkomen en met een core business in die end niet mogelijk is, ja, ik wil me daar geen 2 keer aan laten vangen. Dus ik heb eigenlijk nu gezorgd voor een evenwaardig alternatief, waarvan ik ook echt in geloof van... Dit gaan mensen ook echt de tools geven om op hun eigen tempo, op hun eigen plaats aan de slag te gaan met betere stappen zetten en een betere versie van zichzelf worden. Ja, klopt. Hè. Ik ben ook bezig met care classes, dus dat zal ook een soort hybride format zijn. Een stukje online, een stukje op maat, een stukje live. Ik doe walk the talks, ik ga met ondernemers wandelen en zo. Ja. Dus ik probeer ook op beide, maar ik merk wel dat... ik had bijvoorbeeld gisteren nog een walk the talk met een ondernemer, dat als je elkaar ziet, is toch een andere dimensie dan dat je dingen online doet. Maar ik ben het eens... Ook wij moeten agile zijn en moeten ons blijven heruitvinden, zodat we mee zijn met de evolutie. Want ik denk ook dat we weten niet wat er op ons afkomt, maar dat we niet helemaal teruggaan naar de wereld zoals we die gekend hebben, dat denk ik nu ook wel. Mijn laatste vraag, Maarten. Ik vraag altijd aan het einde van dit gesprek aan de mensen met wie ik samen zit... Kan jij een aantal caring tips en tricks, adviezen geven waar breed, algemeen organisaties, bedrijven, merken, groot, klein, nationaal, internationaal, iets zouden kunnen aan hebben waarvan dat je zegt van dat is nu eigenlijk iets, dat is niet specifiek voor een bepaalde sector of dat is niet specifiek voor een type manager. Wat voor adviezen kan jij meegeven die iedereen eigenlijk wel zou kunnen toepassen? Mooie vraag. Ik ga dicht bij mijn stijl proberen. Ik zou niet anders kunnen. Ik ga dicht bij mijn stijl blijven om daar een antwoord op te formuleren. Ik denk in eerste instantie dan, iets wat ik wil meegeven aan bedrijven, is bied de kans aan uw mensen om te investeren in hun eigen persoonlijke groei. Want dat is echt een win-win-win. Uw mensen worden daar beter van. Jij als bedrijf gaat daar beter van varen. Maar ook uw klanten gaan dat voelen. Dus dat is één ding waar ik ongelooflijk hard in geloof. Van, hoe beter dat mensen zichzelf kennen, ja, iedereen gaat er bij gebenefit zijn. Ja. Dus dat is eentje. Ja, en een tweede, en dan kom ik ook misschien iets wat ik misschien vandaag al wel gezegd heb of aangeraakt heb, is train uw empathie om mensen, om echt een verschil te kunnen maken in het leven van uw mensen en uw klanten. Hè. Het gaat om een skill, het gaat om een vaardigheid. Dus het moment dat je mensen kunt meenemen in het verhaal van wie kun jij mij helpen te worden, wie kun jij mij helpen te zijn, ja, dan gaat er een hele nieuwe wereld open. En het feit dat dat om skills, om vaardigheden gaat, kun je er ook echt wel
werk van maken. En dan de laatste en een derde ding dat ik wil meegeven, en dan, dat is de slagzin of de core van mijn business, maar ik geloof daar ook echt wel enorm in. Dat is van, leer dat onderscheid maken tussen bewust versnellen en onbewust versnellen. Leer dat, en onbewust versnellen in die zin van, durf jezelf in vraag stellen en in de ogen kijken van welke oude gewoontes, welke patronen, welke mechanismen, welke systemen in ons bedrijf gebruiken wij vandaag nog dat ons niet meer dienen. Dus ga eerst in die vertraging, echt in accelerate by slowing down. Durf in die vertraging te gaan en eens te kijken en te zeggen van mannetjes, werkt deze nog wel voor ons? En daar helderheid in scheppen en ontdekken van oké, misschien moeten we hier en daar wel een aantal dingen gaan shiften en dan voelen van nu kunnen we echt gaan versnellen in de richting dat wij uit willen. Is dat zoals in het Frans dat ze zeggen reculer pour mieux sauter? Voilà. Dat vat het eigenlijk wel een beetje samen. Hè? Super. Maarten, ik wil jou heel hard bedanken. Het is een hele leuke babbel. Voor de mensen die nu aan het kijken zijn, als je nog meer van dit soort business talks wil horen, abonneer je zeker op deze podcast. Ook de mensen die luisteren, je kan je abonneren, dan ben je telkens op de hoogte als er een nieuwe aflevering gelanceerd wordt. Laat ons een review alsjeblieft, want hoe meer positieve reviews, hoe hoger we in de rankings komen. Zo werkt dat nu eenmaal. Dus ook ik vraag om jullie hulp. Deel de podcast, deel dit verhaal en stay tuned, zou ik zeggen, voor de volgende. Take care en tot binnenkort. The CARE Principle strives to become a platform of strategic inspiration and education with a focus on positive change. Check it out on thecareprinciples.com.